Bij mij in de studio zijn Ellie Rauwenhorst, Ria Mulder en Astrid Raukema van de Stichting Buurtmensen. Welkom, dames. Dank u. Wat is de Stichting Buurtmensen? Stichting Buurtmensen is naar aanleiding van de reunie van 2015... is er een clubje bij elkaar blijven hangen. En dan zijn we, wat we al eerder deden met NL Doet en zo, projecten gaan doen. En daarna zijn we een soort koffiebijeenkomsten gaan organiseren. Ja. In Buurthuis Maastraat. En dat is één keer in de twee weken. Met zo'n 15 vrijwilligers zijn vanuit de reunie echt blijven hangen. Ja, ik wil nog even terug. Want jullie woonden met z'n allen in de communistenbuurt in de jaren 60. Ja. Ja. En toen is er, wanneer is dat geweest, die reunie? 2015. Oktober. Ja. En dat hebben een aantal mensen die daar toen woonden, hebben dat georganiseerd. Ja, met een clubje hebben we dat georganiseerd. En er zijn iets van 85 mensen op afgekomen. Ja. Ook van buiten Apeldoorn natuurlijk. Die inmiddels vertrokken zijn. Ja. Ja. Maar jullie wonen er nog steeds? Althans in Apeldoorn misschien? Ja. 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 Niet meer in de componistenbuurt? Ik ja. Wel. Wel? Ja. En toen kwam in één keer het plan op om wat leuks te gaan organiseren. Ja, met z'n allen zeg maar één keer in twee weken dan koffie drinken. Maar goed, er komen allerlei ideeën op tafel. We kunnen wel wat meer betekenen voor ook mensen, oudere mensen die de omstandigheden geen bezoek thuis krijgen. Mm-hmm. Die de deur niet meer uitkomen. En ja, we willen eigenlijk iets meer doen dan alleen koffie. Hoe kwamen jullie dan op dat idee op die reuniedag? Op de reuniedag? Dat is pas na die tijd. Ja, dat weet ik wel. Maar jullie kwamen toen op het idee om dit op te zetten, toch? Een reunie op te zetten, ja. Ja. Een reunie aan te gaan. Ja, ja. Ja, omdat... hoeveel jaar geleden was dat we elkaar gezien hebben? Dat weet ik niet zo precies. Dat staat hier wel. 2015. Ja, daar is die reunie geweest. Toen is die reunie ontstaan, ja. En daar is het idee ontstaan om dit op te zetten. Ja, ja. Klopt. En hoe kwam dat dan zo dat jullie dat idee kregen? Omdat omdat het toch, we hebben elkaar van vroeger weer opnieuw leren kennen of weer ontmoet. En dat is gewoon enthousiasme gebleven om dan... Is jullie doelgroep dan ook Zuid? Of de componistenbuurt? In het begin is het wel zo, opgezet, maar we willen wel door Apeldoorn heen meer gaan. Meer door Apeldoorn, okay. Ja. En jullie proberen nu dus meer mensen te bereiken, begrijp ik. Ja, ja. Want jullie gaan volgende week onder andere een bustocht organiseren. Ja, de eerste keer hebben we dat in augustus gedaan. En dat is heel succesvol geweest. En dan hebben we een rondje Veluwe gedaan. En er is zoveel enthousiasme van voortgekomen dat we dat nu eigenlijk elke maand weer willen gaan doen. Ja. Ja. Maar ik neem aan dat dat ook wat centjes kost. Dus hoe komen jullie aan de fondsen? Nou, we hebben ook sponsors. Ja? We worden gesponsord door... diverse winkeliers, waaronder Jumbo de grootste, de ING, het Kansfonds. We zijn ook uitgeloot daarvoor en we staan op de vijfde plek, maar er moet er nog gestemd worden, dat kun je steeds hoger. Okay. Het SOS Matrozenkoor, ja. Het Matrozenkoor Noord, het Bos en Weide. Nou, dat zijn allemaal mensen die sponsoren met... Precies, en jullie gaan zelf op die sponsors af om ze zover te krijgen dat ze wat kunnen sponsoren? Nee, want het is allemaal mond-op-mond reclame. Ja? En die vinden dat allemaal zo'n geweldig idee wat wij doen voor alle oude mensen en jongeren. Want we willen ook nog voor de vakantietijd met jongeren aan de gang. Dat ze ook een leuke dag of leuke dagen hebben. Ja. Zo gaat het. Voor de kinderen specifiek? Ja, voor jongeren. Ja, die jongeren. Niet op vakantie kunnen. Die niet op vakantie kunnen. Een beetje sportspel. Ja, middagen. Nou, dat is hartstikke mooi. Nou is de volgende week de 10 januari, hè? Ja. Sorry. Geef niet. Want het is vandaag de 4e. De 10 januari is die bustocht. Hoe kunnen mensen zich opgeven? We hebben het op Facebook gedaan, Twitter en... En jullie eigen website. Op onze website. www.buurtmensen.nl. Klopt. Ja. Moet je tot een bepaalde groep horen om mee te kunnen doen? Of is het gewoon vrij voor iedereen? Het is vrij voor iedereen. Deze rit was wel speciaal bedoeld voor Zuid. Omdat Jumbo uit Zuid, die supermarkt, deze eerste rit heeft gesponsord. Ja, ja. En die wilde dus eigenlijk alleen mensen uit Zuid hebben. Voor deze keer. Ja, en de volgende keer gaan we iets verder. Verzorgingshuis Apeldoorn. Is het al vol? Ja, het is nu vol. Ja. Oh, deze bustocht is vol? Ja, ze zijn vol. Ja. Dus, heel veel animo voor. Ja, dat begrijp ik. Maar ja. Zo gaan we ook wandelen met mensen van Sint-Marie met een rolstoel naar Malkschoten. Ja. Dan mogen we ook vrij in, dus die sponsoren ons ook. En die krijgen we weer koffie en thee krijgen we weer van Bos en Weide gesponsord. En is de datum al bekend? Dat hebben we al een paar keer gedaan. Ja. Dus dat doen we met mooi weer, gaan we daar weer mee aan de gang. Oké.
En welke activiteiten staan er nog meer op het programma? Wat we ook gedaan hebben met de ouderen naar de markt gaan, haringje eten. Dus dat ja, en hoe wat, moet je dat dan? Nee, dat gaat toch niet lopend? Dat gaat toch met. Ja, met de rolstoel. Met de rolstoel. Vanaf Sint-Marie zijn we naar Markt Zuid gelopen. Oh, Markt Zuid. Ja, niet naar de grote markt. Nee. Dat komt misschien nog. Ja. En we hebben zo NL Doetmalk schoten gaan we weer doen. Dat hebben we vorig jaar ook gedaan. Met onze groep vrijwilligers. Ja. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie intussen? Nou, de groepje waar we het meeste mee doen is ongeveer 15. Ja. En daar kunnen jullie inderdaad alle wensen mee. Ja, echt een heel hecht groep. Ja. Ja, heel mooi initiatief. Want het is ook nog gratis, die busreis. Hè? Ja, klopt. Zijn alle activiteiten gratis? Ja. Samen gratis, daar gaan we wel vanuit. Echt om mensen plezier te doen die even naar buiten kunnen. Ja, wat er uit zo'n reunie al niet kan ontstaan. Hè? Ja, dat is heel fijn. Heel leuk. Dames, ben ik nog wat vergeten? Willen jullie nog wat kwijt? Nou, eigenlijk onze website. Ja. www.buurtmensen.nl. Ja. Dat is heel belangrijk. Die heb ik voorstaan. Leuke website. Staat van alles op wie jullie zijn en wat jullie allemaal doen. Ja. Mooi initiatief. En dank dat jullie daarover ons wat willen komen vertellen. En de volgende keer, als er weer wat is, kom gerust langs om er wat over te vertellen. Oké, dank je wel. En succes verder met jullie activiteiten. Ja, dank je wel.